Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor acteren, zowel bij toneel als bij film. Met wie heb ik het genoegen? Wie is hier aangeschoven? Julia Verplanken. Julia, welkom. Leuk dat je er bent, want je hebt al een hele carrière achter de rug. Daar gaan we het zo over hebben. Maar in welk jaar ben je geboren? 2007. En waar? In Terneuzen. In Terneuzen, het ziekenhuis zeker? Nee, gewoon thuis. Gewoon thuis? Ja. En waar woon je nu? In Grauw. Grauw, dat is toch wel het mooiste dorp van heel de wereld? Ja, Ja, zeker. hè? Want je hebt daar ook op school gezeten, begrijp ik, Ja. op de basisschool. Hoe heet die school? Ter Doest. Ter Doest. Ja. En ja, je vertelde me net dat je me daar voor de eerste keer gezien hebt. Ja. Wat was ik toen aan het doen, Julia? Je speelde Reinoud de Vos. Ja, want echt, dat is zo'n mooi verhaal. Het gaat natuurlijk over Hulst, Hulsterlo en noem maar op. Maar wat ik vragen wil, hoe komt nou dat jij zo toneel bent gaan spelen? Kun je dat even kort uitleggen? We zagen dat er in Hulst een toneelschool was, dus ja, Ja. dat leek me wel leuk. Ja, later dan begon ik het eigenlijk wel heel leuk te vinden. Dus Ja, dan, maar die toneelschool, waar was die? in in Hulst? Hulst ook, ja. In Den Dullard. In Den Dullard, ja. Oh ja. En ja, daar hebben we natuurlijk een mooie afbeelding van. Licht even toe, wat was je hier aan het doen? We hadden een optreden, dus ik was helemaal gesminkt en mijn haar was helemaal pluizig gemaakt. Ja, En ja, we deden dan dat het dan op een middelbare school was. En ja, ik was dan een beetje een ranzig typetje. ja, Dus ik moest er ook heel vies uitzien. En dan ja, gingen we in dat toneelspel gingen we dan een beetje een soort uitleggen van hoe het allemaal werkt op de middelbare school. oh ja. En hoe komt het nou dat ze jou gekozen hebben? Moet je daar een brief voor schrijven of solliciteren of noem eens op? Nee, je betaalt daar gewoon om naartoe te gaan en dan volg je daar les. Oh, het is gewoon eigenlijk les. Ja, En hoeveel het is jaar gewoon heb je die gevolgd? Volgens mij nu 5 jaar. Dat ik Oh, daar dus je heb zit nu gevolgd. al 5 jaar op de toneelschool in Ja. Hulst. In Hulst. Ah ja. Ja. En welke rol heb je dan nog meer gespeeld? Behalve dat ranzige type met het toneel? Ik heb ook een keer een zusje gespeeld. Ja. En ja, dan moesten we allemaal kaboutertjes, die gingen dan feesten. Ja. En dan, ja, dat ging dan een beetje mis. Dus dan werden ze dronken. En dan moesten ze mee naar huis sleuren. En toen kwam de oma van ons achter dat wij dan waren gaan feesten. En toen hadden wij straf gekregen. Oh ja. En die tekst, schrijf je die zelf of die krijg je opgelegd eigenlijk? Die krijgen wij opgelegd. Ja. Maar je hebt niet alleen in toneelspelen gespeeld, maar ook in mooie video's. Ja. Zullen we er eens een naar gaan kijken? Ja. Nou, kijk even mee. Wow, is dit nou zo'n gek man? Hoe kunnen ze dat nou weten? Nou, vroeger lieten de Germanen zich vaak begraven in deze houding, met de knieën omhoog. En daarom gaan ze ervan uit dat dit ook een Germaan is. Zie je dat gat in zijn hoofd? Als je goed kijkt kun je zijn hersens nog zien zitten. Maar dan houdt hij waarschijnlijk wel op. Eerder leeft hij toch geen mensen? Weg met de kost. Stel ja. Hé jongens. Ik ben de allereerste. Voor mij was er niemand. Sporen zijn nog te vinden aan de kust in het zand. Nog vroeger? Ja, de eerste sporen van de mens in West-Vlaanderen zijn ongeveer 150.000 jaar oud. Het zijn vuurstenen werktuigen uit de oude steentijd, gevonden bij Katzand. Het eerste teken van leven. Niet helemaal. Kom maar mee. Nou, Julia, dit was de film. Wat was de titel? Van jou is er maar 1. Zo, nou dankjewel. Ja. Ja, je hebt het nou niet tegen mij, maar licht eens even toe. Hoe is die film, hoe is dat gebeurd? Hoe zijn ze aan jou gekomen en met wie heb je allemaal gespeeld? Nou, we zagen iets voorbij komen op Facebook. Van dat En wie zijn wij? ik en mijn moeder. Ah ja, Ja. dus jouw moeder Ja. is echt een grote supporter en die draagt ook veel bij om jou te promoten. Ja? Vertel. Dus wat zag je toen? Wat kwam er voorbij?
Ze zochten acteurs en we dachten van ja, dat is wel leuk om te doen. En toen gingen we auditie doen. En ja, ik was het dus geworden. En hoe gaat nou zo'n auditie? Moet je dan iets voordragen of iets? Ja, we moeten dan een scène opvoeren en toevallig was het ook deze scène. Dus we moesten dan gaan spelen die scène en dan gingen ze kijken of dat goed ging. Oh ja, en dat ging goed en toen ben je het geworden. En wie hebben er nog meer in gespeeld? Behalve Julia Verplanken, want ik zag nog een paar bekende gezichten natuurlijk. Hè? Wim Kools. Ja. Wim Kools, hier ook in de studio aanwezig nu. Ja. En eigenlijk was dat een beetje jouw tegenspeler, toch? Ja, dat klopt. Ja, en dan een echte acteur, hè, begrijp ik, hè? Ja, Remy van Keulen. Remy van Keulen. En deze scène, waar was die? Die was in Aardenburg in het museum. Oh ja, en dat ging over een Germaan, heb ik... Hè, want daar krijg je ook een beetje van historie mee. Dat vroeger in Aardenburg hebben de Romeinen en de Germanen natuurlijk geleefd en gewoond en gewerkt. Ja? Zo krijg je ook een beetje geschiedenis mee natuurlijk. Ja. En dat interesseer je? Ja, dat interesseert me zeker. Ja. Ja. En hoe lang heb je nou over deze scène gedaan? Kun je er nog iets van herinneren? Volgens mij hadden we hem wel 20 keer over gedaan, denk ik. Oh ja. En dan moet het geluid goed zijn, ja. Het licht. En de totale film, hoe lang hebben jullie die opnames gedaan? Over dagen bijvoorbeeld? We hebben er een week over gedaan. En dan elke dag 2 scènes ongeveer. Oh ja. Ja. En dan was met Henk Wenseler, heb ik begrepen. Ja. En kun je nog een aantal mensen noemen waar die zegt van, die weet ik? Joël van Duinkerken. Oh ja, dat is onze regisseur die hier alles regelt natuurlijk. Ja. En het was in opdracht van de gemeente Sluis, hè, heb ik begrepen? Ja, dat klopt. Ja. Nou, we hebben natuurlijk nog een hele mooie scène. Zullen we daar nog eens naar gaan kijken? Ja. Oké. Wow, je kunt vanaf hier echt ver kijken. Daar ligt ongeveer het Belfort. En daar de kerk van Groene? Ja, je kan vanuit hier gewoon bijna heel West-Vlaanderen zien, joh. Hé jongens! Heb je dit al gezien? Nu weet je wie ik ben en wie jij bent. Zeeuws-Vlaanderen. Hoezo? Nou, door te kijken naar het verleden leer je bijvoorbeeld waar je vandaan komt. Of waarom het landschap er zo uitziet zoals het er nu uitziet. Of waarom je bijvoorbeeld Koekuit heet. Door de geschiedenis leren we over de toekomst. Dat klinkt heel diep, oom Ben. Ja, dank je Frank. Elke voorouder van ons heeft hierin geschreven. Het zijn allemaal aanwijzingen die we onderweg tegenkwamen. Zullen wij er dan ook eens in schrijven? Ja, maar wat? West-Zeeuws-Vlaanderen. Wie ben ik? Zoek mijn sporen en vind mij. Jij bent lekker op dreef. Nou. Ja, West-Zeeuws-Vlaanderen. Wie ben ik? Maar dan hebben we nog wel een goede verstopplek nodig. Kom. Zo. Nou, kom, we gaan.
Ja, prachtige opnames. Maar ik zag iets aan jullie. Ja. Dat was in 2019, heb ik begrepen. Ja. Hoe was de gevoelstemperatuur daar in Nou, die vuurtoren? het voelde echt wel 40 graden aan. Ja, het was natuurlijk midden in de zomer. Ja, Ja. Maar nou even over het verhaal, hè? ja. Dus kun je eventjes het verhaal een beetje uitleggen wat er in die toren gebeurde? Dus we hadden dan allemaal briefjes gekregen en die leidden dan tot die vuurtoren waar we dan moesten zijn. En daar zagen wij dan een boek en in dat boek dan, stonden er allemaal dingen in geschreven. Dus wij gingen er dan ook iets in schrijven. En dan moest het wel opbergen natuurlijk. Dus dan hadden we het in de zee gegooid. Oh ja, en dan met prachtige drone-opnames van Reno Maanhout, begreep ik? Ja, Ook een cameraman van RTV Gelderland? ja. Ja. Goed, die film, wanneer is die in première gegaan? Ongeveer? Dit jaar. In 2021. Ja, En die kunnen de mensen altijd nog zien op YouTube ja, en op Facebook. En hij is ook op RTV Gelderland een keer uitgezonden geweest, hè? ja, klopt. Ja. En toen ging je carrière verder natuurlijk. En wat heb je daarna gedaan aan acteren? Toen had ik een fotoshoot gedaan. Oh, en waar was dat? Dat was in Middelburg. Ja. En dat ging over de vrijheid van Nederland, dat we al in 75 jaar lang in vrijheid leven. Dat was dus ook in 2019. Ja, 75 jaar na 1944. ja, En wat moest je daar doen? Dus die fotoshoot. En dat ging dan over de vrijheid. ja, vrijheid en gelijkheid. En hoe ben je daar ook weer via de Facebook Ja, ook weer via een Facebook oproep. Oh ja. En wat heb je daar nog meer gedaan bij dat gebeuren? Ik kreeg dan klederdracht aan en dan kreeg ik bordjes en die moest ik dan voor de camera houden. Ja, equality, Ja, ik dat is gelijkheid, hè? Ja. Ja. En wat nog meer? Ja, dat was het eigenlijk wel. Oh, en ben je daar ook in die film te zien? Of in die? Ja, ze hebben er een boek van gemaakt. Oh, en je staat in dat boek. Ja, En hoe heet dat boek? ook vrijheid, gelijkheid. Vrijheid, gelijkheid. Ja. Ja. Ja, er moest ook het een en het ander gebeuren naar je kapsel. Ja, dat was voor mijn beste vriendin Anne Frank. Oh, dus behalve gelijkheid en vrijheid heb je nog iets anders gemaakt. En waar is deze fotoopname geschoten? Ook in Amsterdam. Zo. Ja, Dus dan moet je allemaal naar Amsterdam. ja, Niet met de trein, maar met je moeder. met mijn moeder, ja. En die rijdt jou overal naartoe. En zoals ik vroeger mijn dochters naar de volleybal reed of naar de atletiek, rijdt jouw moeder naar een scène toe. Maar vond je het niet erg dan dat de haar eraf moest? Kijk eens. Ja, ik had er wel heel veel moeite mee. Ja. Maar dat heb je gewoon over om actrice te worden. Ja, Want dat wil je eigenlijk, hè? ja. Ja. Want wat is dan de volgende stap in je carrière geweest? Daarna ben ik met friet en met mossels gaan werken. Ja, vertel, wat is dat? Dat is een afstudeerproject van mijn nicht. En ze vroeg of ik daaraan mee wou doen. En ja, dat vond ik wel leuk. En wat is de naam van jouw nicht? Jenna Kips. Jenna Kips. Ja, En die is dus op Sint-Joost afgestudeerd, cum laude, ja, op de film Friet met mossels. ja. En leg uit, wat zijn de frieten en wat zijn de mossels? De frieten, dat zijn Belgen. En de mossels, dat zijn natuurlijk Zeeuwen. Ja, en dan komt het natuurlijk, welke rol speel jij in die film? Ik speel de hoofdrol. Ja, en welke is dat? Marie. Marie. Ja, En dat is ook het Zeeuwse meisje, begrijp ik? ja. Ja. En wat gebeurt er dan in die film? Want in het begin van de film gaat alles mis, hè? Ja. Wat gaat er allemaal mis? Nou ja, het is een beetje verlaten omdat alle jongeren al weg zijn naar de stad. Marie zit er dan over te twijfelen of ze zelf ook gaat of dat ze hier blijft bij de familie. Ja, dus het gaat eigenlijk over de leegloop van Zeeland. Ja, Dus, wat gaat er allemaal dicht? de scholen, de restaurants, winkels, ja eigenlijk De alles. bushalte, Ja, de bushalte wafelkraam ook. Ja, en de kerk, hè? ja, En in Gouw is ook echt dicht ook, hè? ja, Maar dan gebeurt er iets in die film. Met jou. ja, Dus de fanfare die loopt door het dorp. Iedereen valt om. Of Ja. rolt van de dijk. ja. En jij blijft over. En wat gebeurt er dan? Ja, ik ga dan ook weg. Of ja, dat wil ik dan. Ja. Dus ja, dan ga ik daar naar weg. En
dan komen de Belgische en de Zeeuwse, die denken dan van ja, wij voelen eigenlijk een beetje hetzelfde, want wij voelen ons alleen. Wij voelen ons omringd door de Belgen en de anderen voelen zich omringd door de Zeeuwen. Dus dan gaan ze eigenlijk een beetje samenwerken. Ja. En dus dan gaan de Belgen in Zeeland naar school en de Zeeuwen gaan dan naar België. Ja, dus dan komen ze eigenlijk een beetje samen. Ja, en wat gebeurt er dan met de dames van jonge leeftijd? Die komen ook terug. Ja, Ja. maar ik heb gehoord dat ze zwanger werden, toch? Ja, die werden zwanger, ja. Ja, en als er dan weer kindjes geboren worden, wat gebeurt er met de school? Dan gaat hij weer open. Ja, en nou hebben we iemand uitgenodigd, want ik speelde pastoor. En die heeft die school geopend in de film. En wie was dat? Ann Polman, hè? Ja, Ann Polman. Ja, de commissaris van de Koning. Die kwam dus met zijn dienstauto dat lintje doorknippen, hè? Ja. Ook weer heel mooi. Ja, daar hebben we eigenlijk natuurlijk ook een trailer van. Maar voordat we naar de trailer gaan, hoe vond je het om in die film te spelen? Heel leuk, ja. Ja. Want ik leerde ze ook een beetje van de leegstroming van Zeeland. En dat ik daar eigenlijk meer over ging nadenken. Van ja, zal ik zelf blijven, omdat ik dan natuurlijk zelf ook wil acteren. Dus ik moet daar zelf ook over gaan nadenken. Maar ik denk dat ik wel het liefst wil blijven. Ja. Ook omdat hier dan mijn familie is. Ja. En ja, Marie heeft een beetje dezelfde plot. Je kunt je wel vereenzelvigen met die Marie die je speelt als Julia. Ja. Want in welke school zit je nu? Ik zit nu op het Reinhard College. En welke klas, school, type? Ik ga nu naar 3 HAVO. Oh, nou, dan over 2 of 3 jaar dan kun je je carrière verder uitstippelen. Heb je al enig idee? Ik wil wel naar een acteerschool of filmschool. Ik weet nog niet precies waar, maar Nee. dat zal ik nog wel zien. Maar dat komt wel. Ja. Zullen we dan nu even naar die mooie trailer gaan kijken? Ja. Oké. Ja, Julia, coming soon stond er. Ja. Ja, geweldig hè, hoe dat Jean-Pierre Marcelier dat samen met Jenna Kips en een heel team eigenlijk voor elkaar gesprokkeld heeft. Hè? Want zo was het ook een beetje met familie en die schelpen die het allemaal gemaakt zijn en zo. Ja. Ik heb gehoord dat in september de première is, bij Film bij de Sea. Nou, dan zien we jou daar ook weer, hè? Ja. Met heel de crew natuurlijk. Wil jij nog iets toevoegen voordat we het afsluiten? Nee, ik denk dat we alles wel gehad hebben. Nou, mag ik jou dan hartelijk danken voor jouw komst. En natuurlijk ook heel jouw familie, die echt samengewerkt heeft om dit tot een goed einde te krijgen. Ja. Oké? Gaan we nu de kijkers bedanken. Ja. Nou, beste kijkers, dit was echt wat Zeeuw-Vlamingen te bieden hebben. Ook in het mooie grauw. Maar eigenlijk geldt dat natuurlijk voor heel Zeeland. En dat is eigenlijk ook bestendigd door de komst van de commissaris van de Koning om het lintje door te knippen van de nieuwe school. Zullen wij proosten Ja. op het succes van deze film? En we zien elkaar bij de première. Ja. Proost!